Dus als je in dit werk is, dan heeft iets met de deur. Dat ken dit hoors. Van jongs ouwen hier ik dat al. Omdat ik zo wat voetstappen werd, de deur. De meesten vroeger vooral. En ja, als het voetstappen wordt, dan ben je zelfs nieuwsgierig. Eigenlijk zou je er gewoon op praten met elkaar. Maar ik merk wel, voor de familie hier, voor de mantelzorgers, dat het soms heel lastig is. Om daarover te praten, ja. Ik kom bij mensen thuis die aan het laatste stukje van hun leven bezig zijn. En die zo wat hulp nodig hebben. En dat de familie dat eigenlijk niet meer voldoende jank kan. En is het heel vaak de medewerkers van de thuiszorg die signaleren van hier is extra hulp nodig. En dan worden wij dus vaak inschakelen. Wij doen niet verpleegkundige handelingen en zo. Daar is de thuiszorg voor. Of de huisarts. Wij zijn er echt. Wij doen dingen die mantelzorgers ook doen. En dat is eten en drinken, Jan. Eventueel. Soms al niet eens meer. Als ze alleen nog maar op bed liggen. En nou ja, ze krijgen niks met eten en drinken als de lippen een beetje wierd. En dan helpen we ze wel eens eventjes naar de wc en dat soort dingen. En dan eten we wel met elkaar. En dan heeft soms die hele mooie gesprekken. En dat kan hele fijne momenten wezen. Dat zijn eigenlijk altijd hele mooie momenten. Ja. Die hier 31 oktober de definitieve diagnose kreeg van longkanker. Ja, je weet dat hoe lang het doorheen gaat. En op een gegeven moment dan is het toch echt wel goed dat je jezelf wat in acht neemt. En voordat je zelf de piepers had, dat je er op die orenhulptroepen inroept. En zo kwam ik via Hiske dus vrijwilligers van de palliatieve zorg. Ja. Als je dan één keer die vrijwilligers inroosterd krijgt, nou, dat viel als een cadeau. Die mensen binnen onzichtbaar, onmisbaar, neem ik het maar. Want als die er net west weer, dan is men waarschijnlijk zo lang ik net dus blijven kan. Nee, die is alsnog naar het hospice maten. En dat vonden ook kosten wat kosten voorkomen. Ja, want je eigen, de akoestiek in je eigen is toch het mooiste wat er is. Ja. Ik zeg dus, je wordt voor het eerst drinken in eigen. Ik kan de naam wel vaker opschrijven. Dat heeft me gekeken wanneer het zij inroosten en wanneer het ik dan weer kwam. Maar dan krijgt het wel een gezicht. Nou, ik ga ze dan denk je er weer aan. En nou, dan herinnert je de dingen ik weer. Hoe het er weer. En het weer heel goed. Het is een hele mooie aanvulling op de mantelzorg van de directe naasten. Absoluut. Vooral dat ik zulke mooie gesprekken heb, maar ik kan je stilwijzen, kennen mij nog maar. Dan ben je voor u eigenlijk cadeautjes. Daarom doe wat ik.